Kun je mij vertellen waarom beachvolleybal zo'n fantastische sport is? Het is een sport waarbij je altijd bij het spel betrokken bent. Je raakt altijd de bal aan. In zaalvolleybal, om een andere sport te noemen, kun je een hele wedstrijd spelen zonder dat je meedoet. Beachvolleybal moet je meedoen. Nou ja, kijk om je heen. Mooie blauwe lucht, zonnetje erbij. Mooi weer. Ja, weet je, er is niks moois om te doen. Als je het in één zin zou moeten formuleren waarom beachvolleybal jouw sport is, wat zou je dan zeggen? Ja, het is gewoon kicken om door het zand heen te baggeren en te ploeteren. En daarmee gewoon een fantastisch mooie dag te hebben. Kun je iets vertellen over Apeldoorn als een van de speelsteden van het WK? Ja, goed, je hebt het WK in Nederland in 4 speelsteden. 3 in de Randstad, 1 in het midden van het land. Apeldoorn van oudsher toch de volleybalstad van Nederland. Tegenwoordig ietsjes minder, maar hopen weer terug te krijgen. Ja, en Apeldoorn is natuurlijk, heeft zo'n groot bereik in de regio waar volleybal gewoon een hele belangrijke sport is. Dat het wel logisch is dat het in Apeldoorn gehouden wordt. En dan moeten de mensen nog naar Apeldoorn komen. Er zijn nog kaarten beschikbaar voor alle dagen. Dus kom tussen 27 juni en 2 juli met z'n allen naar Apeldoorn en moedig de Nederlandse teams daar aan. En wat gaan mensen zien als ze op die data hier in Apeldoorn komen? Ja, de 96 beste teams ter wereld komen naar Nederland. En 1/4 daarvan komt naar Apeldoorn. Je hebt het nummer 1 Amerikaanse team met de beste beachvolleybalster ter wereld. We hebben volgens mij het Poolse team wat medaille heeft gehaald op de Olympische Spelen. En 2 Nederlandse teams die pas bij elkaar zijn, maar wel talentvol zijn. En we heel graag willen zien waar die staan in de wereld. Dus ja, het is gewoon de wereldtop komt naar Nederland en naar Apeldoorn. Hoeveel zin heb je erin? Heel veel zin. Lijkt me heel leuk om daar tussen weer bij te zijn. Ik ben er ook een paar jaar uit geweest. Dus het is wel heel leuk om daar weer deel van uit te maken, zeg maar. Dankjewel.